Bonjour. Nou, ik wou eventjes even naar binnen toe, want buiten is het ijskoud en harde wind. Dus op het dak werken heeft, ja, dat gaat gewoon niet. Het is allemaal vrij hoog. Je moet er wel een beetje stabiel kunnen staan. En ik dacht, ik ga nog even naar de dieselkamer. Dat hebben we eigenlijk nooit goed uitgelegd. Dat is een kamer die we dus helemaal geïsoleerd hebben. Geluidsisolatie. Kijk, hier zit isolatie. Hier zit isolatie. En aan de andere kant is er ook een muur gebouwd. Beetje donker, maar dat kan je zo wel zien, hè? 2 deuren. Hier zit isolatie. Hier zit geluidsisolatie. Hier ook. En hier binnen dus ook. En daar is ook een muur gebouwd. Die, met dubbele isolatie. Kijk, je kan het nog een beetje zien. Er zit puur en daarachter zit dus weer glaswol. En ja, waarom nu in de dieselkamer? Nou, de dieselkamer is voor ons echt wel belangrijk. Want ja, als we die niet zouden hebben, zouden we in de winter sowieso in winterslaap moeten. Want dan kun je eigenlijk weinig doen, er is te weinig zon. En we willen ook graag natuurlijk warm water hebben. En kunnen wassen. Kunnen wassen op zonne-energie. Maar dan trek je wel gelijk de accu's vrij hard leeg. En er moet er maar net genoeg zon zijn om te kunnen werken, zeg maar. Dus dat gaat soms niet samen. Dus we hebben toch altijd een diesel als backup. We gebruiken hem wel steeds minder. Zeker nu ja, het weer vroeger licht wordt. Maar om warm water te maken. Zodat je een beetje met warm water kan wassen. Of dat je kan afwassen. Is het toch nog wel erg handig. En nou, wat we nu gedaan hebben. Wat nieuw is de vloer. Kijk. Normaal gesproken ziet dat er dus zo uit. Want de hele schuur ligt vol met van die ja, stenen. Hier kan je het misschien nog beter zien. Kijk hoor, zie je dat? Ja, dan zitten dus ook gaten in. En dat loopt onregelmatig. En als je dan in die kleine ruimte bezig bent of wat moet doen. Dan is dat ja, niet zo handig. Dus we hebben hem cement overgelegd. Hier en daar zie je nog een steentje terugkomen. Ziet er eigenlijk best wel... Ik vind ze wel grappig uitzien. Het maakt het een stuk makkelijker om hier werk te doen, de was op te hangen, want dat doen we hier ook. In de winter dan vooral, hè, als het buiten regent. Want de warmte van de diesel genereert ook warmte. En die gebruiken we daarvoor. Ondertussen wordt ook de warmte afgevoerd. Te veel aan warmte, want dat is ook wel nodig voor de diesel zelf. Om de warmte af te voeren hebben we dit systeem. Dat zijn 2 buizen. Die gaan de pomp van de warmteafvoer gaat dus aan als de diesel start. Dus we gebruiken geen extra energie. Maar hier zie je dus de pijpen waardoor de warme lucht in de schuur terecht komt. Dus dat genereert in de winter een beetje extra warmte. Nou, om het verhaal compleet te maken nog even, hoort er ook de afvoer natuurlijk bij van de uitlaatgassen. En dat zie je daar, dat is de uitlaat. Die uitlaat gaat naar boven. Door de eerste verdieping, door het dakraam naar buiten. En die uitlaat zie je dus daar. Zie je het? Nou, dat is het hele verhaal van de diesel. Belangrijk om hier gewoon elke dag ons ding te kunnen doen. A+.